allemaal, ik ben Bas en dit is Emma en wij gaan vandaag samen de What's in My Mouth Challenge doen. En dit houdt in dat we 3 producten voor elkaar hebben gekocht en die gaan we zo meteen aan elkaar voeren en dan gaan we kijken wie er het meest herkent. Dus veel kijkplezier! Nou, ik ga nu beginnen met mijn producten en dan gaan we dus nu eerst even Emma blinddoeken. Spannend! Heel spannend! Ik ben echt zo benieuwd wat je hebt gekocht. Ja, ik ben ook wel benieuwd, best wel excited. Ja. Dit is mijn product nummer 1. Nee, dit is wel lekker volgens mij. Dat hoop ik maar. Oh, het ruikt zo lekker. Het is nog. Ik ruik niks, maar. Oké, ik geef die al goed. Oh, een koekoek. Ja, en dan geven we de vallen smaak. Kun je die ook ontdekken? Ja, koekoek. Ja, ik weet. Oh. Ik weet echt niet welke smaak het is. Ik weet het echt niet. Oké, kijk maar. Het is saté koekoek met oosterse kruiden. Oh ja. Nee, dat had ik weten. Reken me die goed of niet? Ja, die rekent goed hoor. Okay. Oké, is goed. Dan gaan we nu door naar het tweede product. Dit is mijn tweede product. En hier hebben we wel een lepeltje voor nodig. Ho! Ho! Wat was dat? Dat maakt de spanning nog erger. Oh. Je ruikt het echt niet. Ik ruik het ook niet. Echt zo bloed. Mondje open. Aardbei, geen framboos. Ik heb zo'n. Er zit zo'n stukje in mijn mond, maar ik weet niet wat het is. Ik weet het. Ik heb echt geen idee. Is het rabarber of zo? Nee, het is bruinetje. Bruine? Ja. Wow, oké, dat had ik echt niet gedaan. Dat had ik echt niet gedaan. Ja, ik vond hem ook best wel. Maar het is wel lekker. Ja? Ja, het is echt heel lekker. Ik ruik het helemaal ook helemaal niet eigenlijk. Dat is lekker, ja. Nou, mooi. Nou, oké. Laatste product, ben je er klaar voor? Ja. Zijn we er klaar voor? Laat. Dit is mijn product nummer 3. Ik weet niet of het hetzelfde merk of zo is. Eigenlijk moeten we nog wel wassen hebben. Ja, eigenlijk wel. Moet je dat dit voorstukje misschien nog niet gaat houden of zo? We krijgen het niet, hè? Oh, ik eet de rest van dit of zo. Oké, moet je open? Het was wel een grote. Ja. Wat is het? Ik denk aardbeienkwark. Of iets van. Van dat vruchtenjoghurt of ja, zo. Ja, nee, ik vind het goed. Het is wolkentoetje van Dr. Oetker. Serieus? Ja. Ik heb die.
echt heel lekker uit. Ja, hè? Maar het ruikt wel lekker. Het ruikt echt heel lekker. Het ziet echt heel vies uit. Ja, ik vond het wel raar waarom ze vanmorgen een wolkertje had gegeten. Ik had vanochtend aardbeien. Maar op zich, het is wel aardbeien, maar ik vind dat je het goed gedaan hebt. Oké. Okay. Maar die pruimen zijn niet. Dat is twee. Ja, je hebt twee goed. Yes. 2-0. Nou. Oké. Okay. Nu is het Bas' beurt om te oefenen. Okay. Spannend! Product nummer 1. Pam, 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 pam. Ik ga hem even openmaken. Het duurt even hoor. Ja. God, God. Oké. Okay. Ik denk dat. Ik ben nu best wel bang, weet je dat? Ja. Het is een heel groot stuk. Oh nee. Mond open. Ah! Is het zo'n. Ja, ik weet niet waar je bent. Hier. Is het zo'n kindersurprise? Ja! Echt waar? Ja! En we gaan het nu openmaken. Ik kijk, het is zo'n. Zo'n ding. Ja, ik hoorde dat best dit. Ja, oké, okay, ik wil even weten wat erin zit. Ja, ik ook. Hoe doe je dit? Drukken. Ja, nu. Ho! Oh my god. Het is een pinguïn. Een pinguïn. We hebben een pinguïn. We hebben een pinguïn. Oké. Zo'n bruin stukje met van die zoutdingetjes aan. Ja? Ja? Ik weet alleen de naam niet. Nee, dat snap ik. Dus zou ik stengel onze pinguïn doen, hoe die dingen heten, eigenlijk? Nee, maar ja, het zijn. Pindapepsels. Pindapepsels. En hier ook goed? Ja, jawel. Zo lekker. Oké. Nou, dat deze van mij. Product nummer 3. Ook lekker. Ik vind het lekker. Oh, okay. Laten we het daarop houden. Ik ben echt helemaal rol bezig. Oké. Okay. Ik doe het met een lepeltje. Helemaal. Nou, het is gewoon even voor de vormgeving. Ik weet niet of je dit kent goed genoeg. Spannend. Weet je wat het is? Een pruim. Het is geen pruim. Oh, is het een abrikoos? Het is geen abrikoos. Oh, ik had niet gedacht je. Ik ken het wel. Maar wat? Je zit wel in de buurt. Next game, heel. Ja, snap ik. Is het van een 5? Nee, ook geen 5. Ah. Het is echt. Je zit echt heel, heel erg in de buurt. Ja, dat lukt eigenlijk wel ook heel erg. Wel even goed hebben. Mag ik er nog één? Oké. Doe maar op mijn hand. Ah, oké.
laatste mogelijkheid het goede antwoord geven. Maar oh, wacht even. Ja, tot 3 keer geraden. Ja. Is het een dadel? Ja! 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 Het is goed. Een dadel. Het is een dadel. Vind je het lekker? Ja, het is lekker. Nee, maar ik weet niet. Toen ik het in mijn mond voelde, had ik echt gelijk... Bruin. Ja. Oké. Okay. Nou, dit was het eind van deze video. Als je het leuk vond, doe dan alsjeblieft een duimpje omhoog. Laat een reactie achter, want we zouden graag willen weten wat we voor de volgende video moeten doen. Misschien een kookvideo samen of een challenge. En vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. En als je nu op Emma's hoofd klikt, kun je op haar kanaal abonneren. En onze beide foodblogs staan in de beschrijving. Bedankt voor het kijken. Doeg! Doeg! Trouwens, Emma en ik hebben vandaag ook samen gebakken, namelijk deze cupcakes. En als je nou het recept zou willen, klik dan nu op deze cupcakes en maak ze. Die camera was ik. Doe dat met duimpje omhoog, dat was het! Oh, is dat nog aan, wat? Maar dat... Oh, hij is nog aan het filmen! No. Serieus! Dat meen je! Dat is op jou. Oké. Trouwens, Emma en ik hebben ook 2 recepten gemaakt voor jullie, namelijk...